Maar voor het Safir is, wordt er nog druk werken in Loods in Heeg. Het casco van de haast 100 meter lange valk zit al aardig op. Joert wordt met speciale slangen hars opzoeken en tussen de wanden ombracht. En zakrijt is de aanneemde biovalk vorm. Nou, deze boot wordt gemaakt van biomaterialen. Dat is een samenstelling van materialen en die worden samengehouden door een biohars. Enkel van die materialen is dan de kurk, een biologisch geproduceerd product. En een natuurvezel, een gewoven vezel, die in tegenstelling tot glasfiber en polyester echt een natuurproduct is, biologisch. De bioboot is volle judder als de gewone polyester zielboot. Toch wordt er een soort verwachten van deze dwarsome valk die op boot Holland het van de watersporter veroveren moet. Dat is toch echt de beleving. Met de zeilboot kun je echt gewoon genieten van de natuur, de stilte, de omgeving, het zelf doen van het varen. Nou, ik denk de combinatie van de biovalk die nu gebouwd wordt hiernaast, is denk ik de ultieme beleving van het natuurlijke gevoel. Je zeilt al en vervolgens duurt het ook nog in een natuurlijk geproduceerde boot.